Meer mensen, volgers. Ik ga je tonen wie dan een beetje stom zijn. Ja, ik weet niet waarom. Hey YouTube. Ze wisten dat ik ging opnemen, dus ze zeiden: hey YouTube, Pieter is homo. En hij deed het met zijn vader. Hoe hij deed, die snoepje. Van voor mij ook. Gewoon sprongen nu. Pieter is kut. Kijk, waar staat dat? Pieter is kut. Hoe heeft hij promo in BCD? Ik zou het leuk vinden moest onze volgers haar blokken als ze minder vrienden heeft en als ze minder mensen om te zitten heeft, en dat verbetert een beetje de dingen. Nu ga ik dat ook bij haar doen. Even iets teksten. Kijk de YouTube video. Pitaro Kut Docs Hotel. Kut Docs Hotel. Oh fuck, wat was dat? T-shirt. Met een t-shirt. Mijn broer. Soms komt hij en nu komt hij terug van de school.